Op de hoek van Corso Venezia via Palestro ligt de prestigieuze kledingzaak van Gianni Campagna, zelf benoemd meester kleermaker in Milaan. Clinton, Mourinho, zonnebrillenmagnaat Del Vecchio, allemaal zijn ze opgemeten door de zwaarlijvige eigenaar. Wesley Sneijder, sterspeler bij Inter, leeft al 2 seizoenen tussen de Italianen. Hij weet hoe ze zijn. Ze houden van uiterlijk vertoon. In het atelier van Campagna werken oude mannen met leesbrillen aan de handgemaakte kledingstukken. De hele dag knippen, naaien, spelden, strijken. Al decennia lang. Gianni Campagna kan wel een jonge, frisse voetballer in zijn klantenbestand gebruiken. Je bent benieuwd, hè? Hij zit boven die baas, dus laten we maar gaan kijken. Buonasera. Dat is hij. En hier is Bernard. Prins Bernard kwam er dus vroeger ook. Jack Nicholson. Maestro Gianni Campagna, maestro. È stato il numero uno al mondo. E la tua signora non c'è? No, non c'è. È andata a Los Angeles. Sei tu e Fico, avete le mogli più belle del mondo. Vero? Guarda che spalla divertente, che è tutto sfoderato, vedi? Morbidissimo, senza spallina. Okay. Questo è un segreto Gianni Campagna, vedi, anch'io invento. Guarda che bella tosse, vedi? Anche lui è un uomo, no. Vedi, si sente morbido, guarda dalla specie. Waar voldoet een goed pak aan? Moet het goed strak zitten bij jou? Ik vind het jasje altijd belangrijk. En met name, ik wil het altijd een beetje hier, weet je, getailleerd hebben. Ja. En dat het gewoon een beetje licht is. Licht. Lossig. En hoe is dit? Deze is super. Super, ja? Ja. En met de broek, ik hou er niet van als het echt wijd is. Dus een beetje getailleerd. Ja. Facciamo corta la giacca, come questa, no? Come questa, sì, va bene, sì. 72. 72. Sì. C'è le spalle più grosse, dobbiamo allargare un pochino. 22 e 2. 22 e 2. Se no gli viene stretta e non si muove. Non può abbracciare le donne, sì. Se no. È importante quello, no? Sì. Vita 42 e mezzo. 42 e mezzo per me. Ce l'hai come Charlotte. Charlotte è magra, però c'ha un culo. Ah sì, no? Il così. Suo problema che c'è il culo. Gli ho fatto i pantaloni, lì siamo a Parigi. Dico, se riesco devi venire con me a Parigi 3 giorni. E poi è venuta, l'ho portata a Parigi 3 giorni. Salto lì come c'è la giacca possiamo togliere, finito. Antonio, vieni qua un attimo. Io stracco da me. L'interno gamba. Prendiamo un'altra misura speciale. 96. Questo loro imparo. Questa è una roba unica al mondo, la so fare solo io. 38. 38. 69. 69. 79, sei perfetto. 79. Non sei né curvo né rovesciato. Bravissimo. Aspetta, ancora me la metto, non è né curvo né rovesciato. Ok. Poi se vuoi andare più sul serioso, c'è questo, più scuro. Mm-hmm. Questo è un abito che metto tutto l'anno. Vedi che bello? Allora facciamo così. Questo, sì. Un abito intero, sì. Più un pantalone per l'estate e poi puoi fare grigio scuro per l'inverno. Allora, questo è per la città. Per Milano, no? Dov'è? Ma ti piace questo colore? Sì, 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 mi piace. Okay. Ma ga je de licht, broek licht en jasje donker? Donker pak en dan ja. Nog wat broek. Krijg je nog erbij? Ja. Ben jij een jongen van stijl? Ik hou er wel van, ja. Ik probeer ook wel een beetje met de mode mee te gaan. Dat vind ik wel leuk. Ja. Ik ga niet veel winkelen, maar als ik dan ga winkelen, dan word ik vanzelf meegenomen in de mode van dat moment. En dan koop je dat en ja, dan kan je zomaar weer ineens in een hele andere stijl die winkel uitlopen. Ja, dat is leuk. Ja. Dat is leuk. En hoe is het met shirts? Vind je dat interessant? Dat vind ik wel belangrijk. Ja? Ik hou van echt dat het een beetje ja, getailleerd shirt is, dus niet wijd. En ook niet lang. Ik wil gewoon dat hij kort is. Ik draag hem ook nooit in mijn broekje, zeg maar. Ik heb wel shirtjes gehad, dan kon ik 2 keer in.
Ja, een fladder shirt heb je hekel. Nee, ja, dat heb ik. Waar had je dat bij? Bij welke club? Ja, bij Ajax met name in het begin. Ja? Ja, ja. Ja, toen was je ook nog niet zo breed. Nee, misschien was dat het. Ik heb meer krachttraining moeten doen. Ja. Wat doet het jou als jij een pak aan hebt en je moet ergens heen? Ik vind het belangrijk dat iemand tegen me zegt, goed pak. Dat vind ik mooi. Nou, als ik dan ergens heen ga en iemand zegt van, je ziet er goed uit, goed pak, mooi stof. Dan weet je dat je er iets extra aandacht aan hebt besteed. Ja. En dat je er ook complimenten voor krijgt. Ja. Dus dat is wel prettig. Het is een makkelijke manier om een schouderklopje te krijgen, goed pak. Ja. Ja. Zoveel schouderklopjes krijg ik niet, dus dat nee, doe staat ik nooit zomaar. In de krant, toch? Nooit. Lang geleden. Lang geleden, ja. Hey, stoppa. Quando no. Sposata la figlia di Berlusconi, Berlusconi figlia, abbiamo vestito il marito e il nipotino, tutti i giorni campagna. Ma qual è la concorrenza per lui? Ah beh, sì. Berlusconi, stronzo, Berlusconi c'hai bunga bunga. Quanto ti fermi ancora qui a Milano? Dopo due o tre settimane parto. Allora, facciamo una prova fra una settimana e subito dopo te lo diamo. Grazie mille. Presto, ok? Poi ci vediamo perché sei da Bulgari. Sì. Ciao. Arrivederci. Okay.